Een strak blauwe lucht met niks erin, hoogzomer, dit kon dagenlang de lucht zijn waaronder je leefde. Altijd strak blauw, altijd leeg, 's avonds sproeiers in de moestuin, kleine druppels in de lucht, de rulle aarde zoog het water dampend op. Moe keek tevreden toe, zij met de handen in haar zij, elk regeert zijn maand. Je keek naar Moe. Leeg, nooit de witte streep van een straaljager en nooit een helikopter die met ratelende propellers de koeien zure melk aanjoeg. Hooguit een laf vliegtuigje met goedgekeurde pesticiden. Ze verwaaiden, kwamen onbedoeld ook op ons land terecht. Pa weer boos, want o het gras, o de sloten en o de beesten. Je keek omhoog strak blauw. En niemand om naartoe te gaan, behalve vier van je leeftijd die geografisch gunstig lagen. En natuurlijk nog de drie idioten in de velden naast je met de geruite hemden van hun vader aan. Ze zeiden dat de oudste mal geboren was, daarom sprak met kop nog staart aan elke zin. Ze zeiden, die jongen mag van geluk spreken dat hij hier geboren is, met ons erbij, en niet in de stad waar ze zulke drommels aan hun lot overlaten. Soms zag je hem zitten op het hek aan de weg. Bij elke trekker die voorbij kwam, stak hij zijn duim op. Als je wilde, kon je bij hem langsgaan. Ze zeiden, daar heeft zo'n jongen veel plezier aan. Een paar keer had je dat gedaan. Gesloopt door verveling had je naast hem gezeten. Hij liet je drie kersen aan een steel zien. Wilde dat je die achter je oor hing. Wat je deed. Dan heel lang samen met hem wachten op het hek tot er weer een trekker voorbij kwam. Geen ander verenigingsleven dan de voetbalclub, die alleen over een jongensteam beschikte. De naam Heroïs Habok, want het begon op klompen. Het begon hier altijd op klompen, altijd. Paulus had geschreven dat lichamelijke oefening tot weinig nut is, maar had niet dominee op Vliet, zelf keer op keer gehamerd op de deugden van volharding en geduld en ook zelfbeheersing geprezen als haast even prijzenswaardig als vriendelijk samenwerken zij aan zij. Zo kroop iedereen die wilde door de mazen van het net. Nog nooit een wedstrijd gewonnen, geen beker in de kast, maar wel een bus waarmee ze uit ons vacuüm trokken. Altijd vroeg verzamelen, want alles ver weg, maar elke zaterdag vol goede moed. Achter de ganzenbrug een manege waar je ouders geen geld voor wilden geven, omdat de buurman paarden hield, waarom je daar niet op reed. Je haalde je schouders op, prikte met een stok in een koeienvlaai, wist al precies hoe morgen eruit zou zien. Zag hoe de strontvliegen weer landen op wat bruin-groen voor je lag. Misschien was Ansje thuis. Dat werd dan 7 kilometer lopen, want de benzine in de Solex afgepast op naar school en terug. En elk beklag beantwoord met een riedel over kinderen in de stad die niets liever hadden dan kilometers weiland om zich heen. Die arme kinderen in de stad die het moesten doen met speeltuin en park, met bioscopen en arcades, met dierentuin en muziekschool, jeugdtheater en een circusschool. Wat zouden ze graag jou zijn, met je sjoelbak in een wei vol klaver. Je kon hier ook al van madeliefjes een ketting krijgen. Wie de langste kreeg van Moe een stuk koek. Wie niet de langste had, kreeg dezelfde prijs. We sprongen over de sloten, reden koetjeboe, renden met een lepel in onze mond een ei over het erf en terug.